We gaan beginnen met nummer 1. Kom als je naar voren. Ja, laat maar horen. Oh. Ja, dit is ook nog een hele kunst, hè? Oké, ja, die quattro. Goed onthouden en publiek wie er gaat winnen. Oké. Dat was het? Oké, maakt niks uit. En de laatste. Dat is wisselbaar. Oké, we gaan vooraan beginnen. Dus het wordt nu spannend tussen deze auto's. 1, 2, 3, ga! Wat vonden jullie van deze? En dan krijgen we er nog een winnaar. Ja, 3, 2, 1, go! Ben je daarvoor die wint, dan gaan jullie allebei staan en dan maken jullie het meeste lawaai. Diegene die tweede is, blijven jullie gewoon zitten. We gaan met deze beginnen met de BMW. 3, 2, 1.